Onze varken rapportage. Laatste rapportage. Onze varkens zijn al binnen. Het is niet onze laatste reportage, maar de laatste reportage van onze voorbereiding. We zijn nu met dag 1 bezig van onze varken. Laatste voorbereidingdag. We zijn onze hok komen afmaken, zoals je ziet. Ziet u die zinkplaten gespijkerd? Dat ze gespijkerd zijn. En hier ziet u planken voor een luchtige, zodat het luchtig kan zijn voor die beesten. En verder zijn we trots op onze beren. We hebben geen wijfjes ertussen. Maar we zijn tevreden met onze aanwinst. We groeien. Yeah. Do one sunny for one sun to you. Your body. Asiti. Ciao. On bekende gast. Redman Jair. Ang atong madetape. Kapasel.